Bij Dwarpshuis de Trije Dwarpen in Kolommersweg is een sjoelwedstrijd organiseren. Enthousiasteling van 16 jaar kon meedoen. Al is het volgens Hendrik onder die generatie nog net een hele populaire activiteit. Maar dat dan minimaal denk ik, als je een beetje goed doet, wel een 40 personen. Ja. Zit er misschien toekomstig nog animo in hier in de Waarden? Ik zou het net meer zetten, nee. Maar dat rent al hier achteruit. Ja. Hey, wij gaan, als schoolvereniging hebben we een dikke 40 leden gehad. En we gaan nu nog 18. Nou, ik had het gevoel dat het voetbal dat komt ook op de eerste plek. Hey, en ja, ik denk die computerspel. De televisie, computer, dat soort woord. Wij willen wel graag wat leden bij hebben, maar ik wil net weten hoe we het gaan maken, want we proberen van alles, maar het lukt niet. Naast de teleurstellende opkomst is er toch nog ergens hoop. Ik vind dat wel echt de gezelligheid. Ik wil mij alle doelgroepen, dus we gaan sowieso voor ouderen jaren, maar ik wil wat jongeren, dus dat maakt het echt heel erg leuk. Dat kan in Kolommersweg klassiek sjoeld worden, maar er is ook een speciale versie van het speeltje bij betaald. Nou, dan hebben we daar nog een bakje van de Valentijnsdag. Dat met iedereen even proberen en daar zit een paar prijsjes op. Deze is van boven helemaal overdekt. Je kunt net zien waar je ingooien. En je weet niet waar de houten lezen, hoe je ze rijdt, maar dat is net de zin. Dus dat is puur geluk. Nou, eigenlijk mag ze dus gewoon geblindeerd eigenlijk ingooien. Ja. Maar ja, ik iemand die vertelde mij gewoon wat ik moest doen eigenlijk. Maar tot nood had ik wel de eerste score, dus dat is heel mooi.